Jan de Boer, proficiat, eindelijk de eerste overwinning van het seizoen. Ja, dankjewel. Hoe groot is de opluchting? Ja, het is gewoon lekker dat je hebt gewonnen. We moeten ook niet, er was geen paniek of je moet ook niet groter maken dan het is. Maar het is zeker lekker om weer die mensen zo te kunnen staan. Ja, de voorgaande wedstrijden hadden jullie veel beter voetbal, maar verliezen. Dan kun je beter iets minder spelen en de punten pakken, hè? Ja, zeker. Maar het is ook gewoon goed om te zien dat we goed op weg zijn met qua voetballen. En als we die kleine dingetjes kunnen combineren van vandaag, dus wat meer urgentie voor de goal, verdedigend wat scherper, nou, dan gaat het wel de goede kant op. Jullie begonnen heel goed. 1-0 voorsprong na een paar minuten al. Dat is een mooie start. Ja, zeker. Dat begon lekker. Ik had ook het gevoel dat we wel redelijk konden doordrukken. Dan zie je nog dat we toch een beetje vervallen in een beetje oud patroon van de vorige weken. Dat we niet scherp zijn met corners en niet scherp zijn als die bal afvallende bal is. Maar ja, ik moet zeggen, ik had de gelijkmaker gemaakt, heb ik wel het gevoel van deze gaan we overstreept. Ja, die gelijkmaker die ging loeiachter. Die heb je misschien niet eens gezien, alleen gehoord. Ja, ik heb wel gezien. Een goede goal. Ik zeg ook vaak tegen hem, als je mee naar binnen gaat, kijk naar de hoek. Dus dat heeft hij goed gedaan. En ook de 2-1, de achterstand, de 1-2 moet ik zeggen, was natuurlijk eigenlijk een beauty. Al had je hem liever gehad natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja, het is, ik denk dat we aan de voorkant het niet helemaal goed doen. We moeten wel even terugkijken. Maar ja, het is een goede goal. Maar ja, daar moeten we gewoon naar kijken en daar lering uit trekken. Ja, toen dacht ik even, het zal toch niet weer gebeuren? Ja, ik moet zeggen, toen die 2-1 viel had ik het wel eventjes. Maar wat ik zei, daarna toen Pep die 2-2 maakte, wist ik wel van dit gaan we over de streep trekken en niet meer laten lopen. Ja, dan maakt hij ook nog de 3-2. Ja, zeker. Het staat heel voor. En dan heb je nog een hele belangrijke hoofdrol, want dan denk ik even aan het scenario Roda. Hè, de keeper van hun komt mee naar voren, de laatste minuut, corner. Maar je had hem. Ja, dat is lekker. Lekker gevoel en het is ook lekker om na de afgelopen weken gewoon belangrijk voor de groep te kunnen zijn. Dus dat voelt goed. Is nu het lek boven, voor zover er sprake was van een lek natuurlijk na een paar nederlagen? Ja, ik denk dat we zijn heel erg bewust van wat er beter moet. En we hebben een leergierige ploeg, een jonge ploeg. Dus ik heb er vertrouwen in. Dus dat de stijgende lijn voortgezet wordt. Maar er komt natuurlijk wel een zware wedstrijd aan, hè? Uit naar Rotterdam, Excelsior. Ja, Excelsior is een goede ploeg, draait goed. Alleen, ja, KKD is ook onvoorspelbaar. Dus we moeten gewoon hetzelfde brengen qua mentaliteit als vandaag. En dan zeker ervoor.